Veiligheidsregio blijft bij beperkte overnachtingen voor toeristen. Het is woensdag 29 april. Dit is Zeeland Nu. Slapen in strandhuisjes en op jachten mag wel. Coronapandemie in november al voorspeld. En burgemeester Rabeling zwaait af, midden in een crisis. Goedenavond. De veiligheidsregio heeft besloten op welke manier het toerisme in Zeeland weer op gang kan worden gebracht. Vrijdag werd al bekend dat het toerisme op een kier wordt gezet en dat eigenaren van vakantiehuisjes weer welkom waren vanaf mei. En voor de andere details gaan we naar Ariane Lafort. Die staat bij het stadskantoor in Middelburg, waar de Zeeuwse burgemeesters hebben overlegd. Ariane, wat is er besloten? Nou, het persbericht is nog warm van het kopieerapparaat. Zo nieuw is het. Het is zojuist binnengekomen en duidelijk wordt dat vrijdag al bekend is gemaakt. Dat het eigenlijk nu in detail is uitgewerkt, maar dat er geen verdere verruiming binnenkomt. Waar het op neerkomt is dat, en dat staat hier in het persbericht, onder voorwaarden mogen bezoekers vanaf 1 mei, dus vanaf vrijdag, weer overnachten. Nachtverblijf wordt toegestaan voor eigenaren van een tweede woning en ook nog voor een aantal andere categorieën. Jachten, dus pleziervaartuigen, maar ook vaste standplaatsen op campings. En dan heb je het ook over slaapstrandhuisjes. En daarnaast vakantieparken en hotelaccommodaties. Daarvoor blijft voorlopig het percentage op 15% staan van wat mag worden verhuurd. Ik praat erover met de Terneuzense burgemeester Jan Loning, die het woord doet namens de VRZ, de Veiligheidsregio Zeeland. Meneer Loning, ja, ik denk dat toch veel horeca of veel recreatieondernemers, want daar hebben we het hier over, van hotels en vakantieparken, toch op meer hadden gehoopt dan die 15%. Dat weet ik, want ik ben voortdurend met hun in gesprek. Maar ook met de burgemeesters die zorg ook uiten. Maar die uiten ook hun zorg over de eigen inwoners. Die niet ziek willen worden en geen druk op de zorgcapaciteit willen hebben. En toch hebben we een afstemming bereikt en instemming van de sector. Die hebben met ons aan tafel gezeten en die vinden dit een goed model. U geeft de tweede woningen vrij, slaapstrandhuisjes, jachten. Maar qua hotels en vakantieparken, daar moet het op 15% blijven staan. Ja, maar dan moet je wel in de achtergrond weten dat de normale bezetting in de maand mei is gemiddeld 14%. En wij zeggen, u mag het bepaalde aantal halen. Dat is 35.000 plekken per dag. Dat is 10% van de bevolking van Zeeland. Maar dan gemiddeld. We halen de piek eruit. Dus niet in de weekenden. Dat is toch heel beperkt waar andere toeristische gebieden, zoals Drenthe, Friesland, Ameland, volledig open zijn. Nee, dat is niet het geval. Want je moet ook rekenen, wat is de normale bezetting? De normale bezetting in mei is 14% gemiddeld. Maar haalt nu in Noord-Holland, in Limburg en in Drenthe en op de Veluwe 5 tot 10%. Dus wij denken, u vindt dat de VRZ toch de sector tegemoet komt en toch nu de regels versoepelt? We hebben zijn we eruit gekomen met de sector en met de gemeenten. Dat is uniek. Zij zijn het ermee eens. En we hebben een model bedacht waar ze tevreden over zijn. U zult vast een individuele ondernemer zeggen van, dat ben ik het niet mee eens. Maar dit geldt vooralsnog maar voor de eerste 3 weken. We nemen elke week een nieuw besluit afhankelijk van hoe zit het met de zorg. Meneer Loning, dank u wel voor deze eerste toelichting. De details van het persbericht, zoals die bekend is gemaakt door de Veiligheidsregio Zeeland, die kunt u vinden op de site van Omroep Zeeland, later vanavond. Ariane Lafort, dankjewel. En de beslissing van de Veiligheidsregio betekent dat Frank van Hals nog even geduld moet hebben voordat hij weer in volle operatie is. Maar hij is vandaag wel begonnen met de opbouw van zijn strandhokjes op het Banjaardstrand op Noord-Beveland. Kan Frank van Hals weer aan de opbouw beginnen. Hij verhuurt ruim 200 strandhuisjes en runt dit strandpaviljoen. 2020 is voor hem een rampjaar, want naast corona zijn bij de februaristormen een groot deel van de duinen weggeslagen. Ook dat betekent duizenden euro's extra uitgaven. Ja, het is eigenlijk klap na klap. En goed, we proberen maar een beetje, we blijven maar lachen, want wat moet je anders tenslotte. Maar het is wel best heftig, ja. Het gaat niet in je koude kleren zitten. Frank hoopt in ieder geval dat de strandhuisjes en het paviljoen weer snel gebruikt mogen worden. Al heeft hij met zijn bedrijf wel wat vet op de botten, de komende maanden worden cruciaal. We kunnen het hoofd nog boven water houden, maar goed, we hebben natuurlijk nog geen zekerheid over wanneer we weer open mogen en hoe lang het gaat duren. Des te langer het duurt, hoe moeilijker het wel gaat worden natuurlijk.
In november kwam de voorspelling: de meest waarschijnlijke ramp met de grootste gevolgen voor Zeeland is een grieppandemie. Dat bleek uit het nieuwe risicoprofiel van de veiligheidsregio. Niemand had toen nog van corona gehoord en zo'n grieppandemie leek de meeste Zeeuwen onwaarschijnlijk. Voor de arts infectieziekten van GGD Zeeland kwam deze pandemie niet helemaal als een verrassing. Ergens tussen de 10 en 50 jaar zit er steeds tussen. We hebben er een gehad 10 jaar geleden ongeveer. Dus ja, het kan volgend jaar er alweer zijn. Zo zag het risicoprofiel eruit als tekening, met een overvol ziekenhuis als symbool voor een pandemie. Als je zo'n risicoprofiel presenteert en dan ga je dat ook vertellen aan gemeenteraden en de grieppandemie. Ja, dan dat we daar nu zo middenin zitten, dat is echt wel bijzonder. Bij de veiligheidsregio zijn zo'n 100 mensen permanent met corona bezig en de afdeling infectieziekten van de GGD is inmiddels vertienvoudigd. De uitkomst van het risicoprofiel zorgde ervoor dat de GGD alle plannen nog eens heeft nagelopen en aangescherpt. Zo is er bijvoorbeeld in kaart gebracht hoe patiënten beter over zorginstellingen kunnen worden verdeeld. Tegelijkertijd hebben we bijvoorbeeld ook vorig jaar in Rotterdam, Rijnmond en Zuid-Holland een grote oefening gehad waar we aan meegedaan hebben. Die ging ook hierover en niet alleen over de medische kant, maar ook over de maatschappelijke ontwrichting die er dan plaats kan vinden. We hebben 2 jaar geleden in Zeeland ook een grote oefening gehad die over de Zeeuwse koorts heette die ging hier ook over. En tegelijkertijd zie je kunt oefenen wat je wil. De praktijk is altijd anders en dat zien we nu ook weer. Maar het is goed dat je dan die oefeningen gedaan hebt en dat je de plannen hebt liggen, want dan weet je welke stappen je moet zetten om tot goede besluitvorming te komen. Kunnen we dan concluderen dat er met het risicoprofiel van eind vorig jaar een goede inschatting is gemaakt? Dat vind ik heel vroeg, want we zitten er nog middenin. En je kunt vaak achteraf heel prima een oordeel hebben, maar als je er middenin zit moet je denk ik vooral even niet het oordeel hebben, maar kijken naar welke dingen je met elkaar aan het doen bent en of je de juiste dingen doet. Dat vind ik altijd lastig om te zeggen, want een chemisch incident kan net zo goed gebeuren. En dan had hij er niet in de top 6 gestaan. En dan had iedereen gezegd, je hebt het niet goed gedaan. Kijk, hier hebben we gekeken wat nou de grootste impact is op de maatschappij. En we merken het elke dag en we gaan dat nog een lange tijd merken. Dat de pandemie echt gewoon een grote invloed heeft op ons leven als dat gebeurt. Als de coronacrisis straks achter de rug is, wordt definitief de balans opgemaakt. En Floris Jan is bij mij aangeschoven om het andere coronanieuws door te nemen. Ja, en ik eindig eigenlijk altijd met een verwijzing naar onze website. Maar daar wilde ik nu voor de verandering maar eens mee beginnen. Daar vind je namelijk een enquête over hoe Zeeland eigenlijk deze coronacrisis beleeft. We zijn eigenlijk heel benieuwd hoe iedereen die nu thuis op de bank zit te kijken ermee omgaat. Dus wat merk je op straat? Hè? Moet je de kant in als mensen 1,5 meter afstand niet houden en jij dat dan maar moet doen? Maar ook bijvoorbeeld die maatregelen die steeds weer veranderen en soms misschien niet ver genoeg gaan. Wat vind je daarvan? Nou, we zijn heel benieuwd wat iedereen daarvan vindt. Dus reageer op onze Facebookpagina of onze website omroepzeeland.nl. Mooi zo. Nu hebben we Koningsdag natuurlijk afgelopen maandag gevierd, zoals we dat nog nooit eerder hebben gevierd. Volgende week, 4 mei, zijn daar ook al alternatieven voor bedacht om dat toch te vieren? Ja, zeker. Te herdenken. Ja, zeker. De meeste herdenkingen gaan wel door, maar dan zonder publiek. Alleen met de burgemeester en wethouders die wat kransen leggen. Maar bijvoorbeeld de scouting, die is eigenlijk in alle gemeenten altijd erbij om de kransen te leggen en wat andere hand- en spandiensten te verlenen. Nou, dat gaat nu niet. Scouting Middelburg heeft daarom een alternatief bedacht met stenen. Die moeten dan eerst beschilderd worden door de leden van de scouting en dan worden ze bij het monument gelegd. De Joodse traditie die laten stenen ook achterop voor mensen te herdenken die overleden zijn. Dus wij dachten, wat is er mooier dan op die manier te combineren en ook stenen neer te leggen voor diegenen die gevallen zijn in de Tweede Wereldoorlog. En dan nog even iets heel anders. Op WhatsApp gaan bij heel veel mensen waarschijnlijk gaan ze de ronde. Zeeuwse plaatsnamen die met emojis worden uitgebeeld. Ik heb er hier even achter eentje voor je neergezet. Weet jij zo wat hier bedoeld wordt? Welke plaatsen hebben we het over? Koewacht, denk ik. Precies. Nou, zo zijn er nog veel meer. Laten we er nog meteen een andere bij pakken. Deze, ietsje moeilijker. Schreeuwende Duitsers. Ja, en dan moet dat dan dus nog een plaatsnaam worden. Nou, het antwoord hiervan vind je op onze Facebookpagina met nog 59 andere van dit soort raadseltjes om op te lossen. En dat hele gebeuren staat trouwens ook in ons liveblog met al het andere coronanieuws verzameld op omroepzeeland.nl. Floris Jan, dankjewel. De werkzaamheden aan de Westkade bij Sasvagent kunnen snel beginnen. De vergunningen voor de herstelwerkzaamheden zijn rond. De Westkade is al sinds februari vorig jaar dicht omdat de kade spontaan kan inzakken of verschuiven. Het centrum van Sasvagent is daardoor slecht bereikbaar voor wegverkeer. Sasse ondernemers luiden daarvoor al meerdere keren de noodklok.
En 11 jaar was hij burgemeester van Schouwen-Duiveland. Een periode met ups en downs voor Gerard Rabelink. Volgende week woensdag zwaait hij af als burgemeester, voorlopig zonder afscheidsreceptie. Gerard Rabelink was 11 jaar burgemeester van Schouwen-Duiveland. In die tijd is het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk een bijzondere plek voor hem geworden. 1953, watersnoodramp, maar ook mijn geboortejaar. Als je bij mensen komt die 60 of 65 jaar getrouwd zijn, dan hoor je voor de ramp en na de ramp. En 1 februari is altijd de herdenking hier en die heeft op mij altijd een bijzondere indruk achtergelaten. De mensen die er staan, altijd koud. En dan denk ik terug aan die tijd van 1953, hoe vreselijk dat geweest moet zijn. En toen is Schouwen-Duiveland enorm getroffen en dat dragen ze altijd nog met zich mee. Een bijzonder droevige gebeurtenis in de ambtsperiode van Rabelink was het familiedrama dat plaatsvond in Zierikzee in maart 2010. Dat is natuurlijk een zwarte bladzijde als bestuurder dat je dat meemaakt. 2 kinderen en een vader die zichzelf van het leven berooft. Dat is een vreselijke situatie geweest die ook altijd in mijn geheugen gegrift zal blijven. Rabelink weet sinds november dat hij lijdt aan de ziekte Parkinson. Maar van een rustige afscheidsperiode is geen sprake in deze coronatijd. Je merkt het wel dat je Parkinson hebt, maar de adrenaline is ook aanwezig. Dus ik denk even niet aan de ziekte, ik denk vooral nu aan het er zijn voor de burgers als burgemeester. Een wisselvallige dag vandaag met een grijze start, maar gelukkig ook wel een beetje zon. Van de regen overigens zijn we voorlopig nog niet af, want behalve vanavond en vannacht kunnen er ook morgen vooral in de middag ook nog een paar stevige buien vallen met kans op onweer. Reden genoeg dus om binnen te blijven en bijvoorbeeld te kijken naar De Laatste Getuigen. Een serie waarin Zeeuwen hun ervaringen vertellen over de Tweede Wereldoorlog. Vandaag het verhaal van Johan Provoost uit Breskens. Mijn zusje, daar wisten we nog niks van. Die zat nog onder het puin. Dus toen zijn mijn vader en ik aan het zoeken gegaan. En op een gegeven moment hebben ze diep onder het puin gevonden. Dat is straks en dat was Zeeland Nu voor vandaag. Morgen dan zijn we er uiteraard weer en voor nu nog een mooie avond.